Dit is mijn podcast over crossmedia. Crossmedia is het effectief overbrengen van uw boodschap via diverse media. De gebruikte media zijn daarbij van ondergeschikt belang. Het gaat om de versterking van de boodschap. Crossmediacampagnes zijn effectiever en kostenefficiënter dan andere mediacampagnes. Bij media gaat het altijd over het vertellen van een verhaal, het overbrengen van een boodschap. Zoals we allemaal weten zijn doelgroepen steeds moeilijker vast te leggen en nog lastiger te bereiken. Ontvangers bepalen steeds meer waar, wanneer en hoe zij de boodschap willen ontvangen. En zenders passen zich aan. De uitdaging zit er maar tegenwoordig in hoe je de boodschap gaat overbrengen. Met crossmedia bedoelen we dat het verhaal dat je verteld wordt van het ene naar het andere medium overbrengt. Uiteindelijk krijg je op deze manier het hele verhaal. Dit zie je bijvoorbeeld bij talenten-tv-programma's zoals bij Popstars. Je stemt via sms en je kan de voortgang bijhouden op internet. Maar ook een mail dat je doorlinkt naar een andere site is crossmedia. Je wordt dus vandaar dat enige medium geleid waar ze je willen hebben. Dit was de podcast over crossmedia, gemaakt door Lucienne Hofman.